Dit is de podcast van Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Willem de Vries. Hey Boukie, we know that you love you, man. No problem. It's not money, but it's the money. It's not the money, but it's the money. Ja, waar zei dat? Amerikaanse agent. Ja. Hij zei, you're the best. But Boukie, this is the problem. It's not the money, but it's the money. Ja, mooi. Noorderwien. Omroep Friesland. Ah, goeie. En welkom bij de serie De Bouke Tapes. Bouke Algra van Diba Concerts had heel lang, decennia lang in de internationale muziek verroord. Ja, omron, handelen, concerten georganiseerd, artiesten begeleerd en daar zit een grote naam tussen. Hoe die grote naam zullen we het zeker nog wel hebben, maar je wordt gegeven naar een Romroft Friesk Festival. En nevens mij het oudste festival van Nederland, Bouke, de Veenhoop. Want zou er nog een ouder festival zijn zoals de Veenhoop? Nou, ik ben net zo in de jaartallen en daar is ook altijd dingen bij hoor, maar ik denk dat het oudste festival is. Het is stok oud, het Veenhoop Festival. Het begon vroeger natuurlijk met een feestje met het Scootjesiel. En dan begon het een feestje in een tent, met een toneelstuk. En het is eindigd. Het is al lang niet eindigd, maar het is tot wat het nou is. En ik weet niet het al net, maar het is natuurlijk een heel oud festival. Ja. Hoe kwam je toe bij de Veenhoop te lonen? En wat was die rol in het begin? Nou, het Veenhoop en de legendarische voorzitter Otto Bielsma, die helaas net meer onder de levenden is, die bellen mij. Wij begonnen natuurlijk in het Friesland met de muziek en we voelen op en we winnen jonge honden. En toen zei hij, je praat maar Bielsma uit de Veenhoop, ik wil graag eens even met je praten en zo. En, dat klikte gelijk, want dat is natuurlijk wel belangrijk. Dus zij is uiteindelijk mijn rol, wie dan altijd, dat ik de bandjes leverde en dergelijke. Maar ja, na een aantal jaren wist ik bij elke vergadering en wie ik een part of the family wist wel. Dus als Bouke dit zei, dan wie dat goed. En ik wil een enorme klik met Otto Bielsma. Otto wie een vrijgezelle boer, zeer bemiddeld, maar het wie een levensgenieter en het wie een echte man wist. Zei god wat een leuke kerel en samen je steek humor. Dus en zat ben ik er inrollen in de Veenhoop. De organisatie had dit hier extra omtinken aan de programmering bestegen. Het publiek dat nou op het festival aankomt had een oorensmaak als dat van pakwai 20 jaar lang. Het Veenhoop Festival dat al 52 jaar bestaat, maar ik ben het niet mee. Het publiek veroordeelt natuurlijk ik. En dan moest ik zeker de jeugdsituaties in de gaten houden. Wat wil de jeugd? Dus we weten dat we hier geen dance tent of andere dingen hoeven. Maar dan moest wel goed in oor te luisteren naar de jonge mensen wat ze willen en zo dus. En dat verhoort toch in de loop van de tijd. Wie het op dat moment een soort veredeld dorpsfeest dan? Ja, het wie gewoon een tentenfeest met een tenten en dezelfde tradities. Het wie gewoon een dorpsfeest. Zelfs het oude toneelstuk wie er nog toen begon en de volksspelen. Wie een op sneurt een beetje en zo begon dat uiteindelijk. En matinee denk ik of net? En de matinee wie een traditie, dat wie snijdt een beetje altijd en zo. Dus dat is er nog steeds. Op welke periode hadden we het dan, die beginjaren? Wie dat al in de jaren 60? Ja, ik denk dat het meer in de jaren 70 weer. En toen zit je met Diba Concerts ook al. Ging je hem doen al internationale acts? Nee, toen hadden we theaterbureau Telstar hier. Dat was nog in de Telstar-periode? Ja, dat was nog in de Telstar. Toen hier we de Veenhoop al hier we dus al als klant. Want we boekten de artiesten wie een klant van u is de Veenhoop. Maar ja, omdat het zo'n aparte ludieke gebeuren en we Otto Bielsma hier, wil het al lang. Ja, ik denk voor dat festival meer dan ik voor een overtentfeest dien qua service en dergelijke. Omdat ik het leuk vond. En het waren allemaal gezettelde mansjes daar en dergelijke. En dan heb ik van die comité's, ja, die ene weet het nog beter dan de oren. En dan zei ik wel eens van, meneer, ik ben hier ingeheerd en ik denk dat ik een aardige mening daarover heb. En dat wie ik altijd wie dan ja, nee en amen.
En het wie letter natuurlijk wel eens zo dat Otto en ik het hele programma in november al samenstelden en Sasa Duvet. En dat ze in april werden ze een vergadering hier, een beslissing over het programma voor juli. Maar dat werd natuurlijk al lang rond. Want oors dan koe hiest helemaal niks. Maar zo ging dat er. Dat wisten ze dan echt net? Dat wisten ze net. Ze zeiden, nou, Bouke jongen, wat knap was het zo'n mooi programma eerst en zo. Want we zijn net zo betierd. Maar dat was een spel tussen Otto en mij en de rest van het comité. Daar ging ik niks. Maar Otto wie natuurlijk ik wel wat een verdeel en heers. Otto wie wel een feodale boer. Maar het was een uniek gezelschap, Willem. En toen ik later in de tijd, en zeiden ze wel eens in mij, de media, hoe kan nou zo'n van die oude mansies zo'n festival runnen? Met alles erop en eraan. En wat weten ze een hoop van de muziek? Ja, want ik liet ze wel niet naar waarde natuurlijk. Die net zo, maar ik ding alles daar. Het wie met het festival, ik was zo, dan weer 4 woorden. Dan zeiden we, nou, we moeten melken. Ik wie 4 dagen wie ik op dat festival. Ik sliep bij vrouw Sandstra in de boerderij. Daar wie het 100 stappen van de tentaal. En ik wie gewoon een soort met bewaarder in die 4 dagen. Want ze Bouke er wel, die regelt dat allemaal wel. En de rest die kwam wanneer het minuut kwam. Alleen aan de kaartverkoop, dat wien ze natuurlijk zelf in de handen zetten. Die ging Otto, die wie ik altijd te let, maar uiteindelijk kwam het allemaal goed. Sek en vol met yield kwamen daar in die kassa. En dan zei ik ze, nou, jongen, dit ken natuurlijk niet langer. Dat met al dat yield, joh, dat morgen dan komt er een verkeerde meisje. Dat gaat ik een mis. Nou, dat zullen we dan wel eens zo. Dus, en op laatst had ik wel eens een pistoolhand bij hem. Hij zei, ik heb wat in de kosten is, moest het zien. Ik zei, dit is verdomme hartstikke illegaal, dat moest het allemaal. Ja, Willem, we hebben er heel wat beleefd. Want de Feyenoord hing het wel wat om traditiesfeest. Die hebben een hele mooie traditie bijvoorbeeld met Normaal op een gegeven moment opbouwd. Hoe is dat ontstaan eigenlijk? Ja, dat heeft vol. Die dwarpsfeesten, want daar ging dat is naderhand is het meer een festival geworden, maar die hebben wel een vaste traditie en zo. Bij de Feyenoord wie dat natuurlijk, ze hebben alle. We hadden ik André Hazes eens een keer rond. Nou, die werden van het podium afgekeken. Wie totaal geen klik. Herman Brood, wie een ramp. En toen ding de elektricien ik nog op het verkeerde moment alle luchten weer aan en zat. Dus Koos, Koos leeft nog. Koos van Dijk, Koos van Dijk, die schold nogal alles. Maar dat waren geen groepen die bij de Veenhoop passen. Bij de Veenhoop jaren gewoon de hardwerkende boerenstandwerk altijd een hele hoop waardering voor hebben. Volumoerig en drok en dergelijke. Maar harde werkers. En soepen, 4 dagen lam en dergelijke. Maar als er een onkomst dan koest het goed op dat volk om. Maar die moesten dus niks van Herman Bomen hebben? Nee, dat wie niks. Die horen van rock, die horen van metal. Die horen ik wel van folk. Want ik heb met de Dubliners ook al 2 keer spelen en zo. Dus dat soort, dat wist precies. En daar moest wel wat rekening houden. Vandaag gaan we voor de zomertour scootjes zielen. Nou, dat vind ik helemaal fantastisch. Authentieke schepen en natuurlijk ook de trots van Friesland. Echt waar. Dat gebonk in je hoofd. Je hoort geen muziek, je hoort alleen maar bonk, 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 bonk. En ik denk net, ik keek op mijn horloge, ik denk dat ik naar huis. Nee, echt helemaal netjes mensen, ja, serieus, ja. Ja, je wankelt een beetje. Ja, maar dat komt van het bier. Okay. Nou, het is in ieder geval een festival waar alles kan en alles mag. Daarachter zijn ze scootjeszielen aan het kijken. Nou, hier zijn ze gewoon nog lekker een biertje aan het drinken. Of al. En er zijn ook mensen die nog gewoon voor pampers liggen. En het is echt al heel laat, 4 uur. Jongens, is het een latertje geworden? Ja, het was vannacht 3:04, maar het gaat wel weer aardig hoor. We zijn weer bij de Pink en we nemen straks weer een biertje. Vroeger was het dus nogmaals een dorpsfeest. En een dorpsfeest hier vaak dezelfde dingen. Dus jarenlang hadden BZ Hendricks spelen.
Sledshedder spelen. Nou, normaal is natuurlijk een leven lang die er spelen. Joven en de Voederbeatles ben daar ik begonnen. Zoiets voor dat soort wie in de groepen. En dan koos net de hele moderne hippe groep. We hier natuurlijk buitenlanders. Kees en de Sunshine Band. Boney M. En dat soort dingen. Boney M. Percy Sledshedder zelf nog optreden. Maar dat wie natuurlijk nog net helemaal wat ze er zochten. Maar omdat het buitenlands weer en apart weer. En het vaak donkere meisjes weer. Vonden ze dat allemaal wel spannend. Dat koer dus nog correct, zeg maar. Ja, daarom. En daar wie ik natuurlijk nooit een kwestie van dat donkere meisje en het welkom weer. Want de boeren weer dronken. En een hoop donkere meisjes, vooral die artiesten weer. Ze stonden te apen en ze doen ze mijlkort terug de feesten en ja, prachtig mooi. Ja, de integratie hartslagen. Ja, mooi verhaal. Toch nog even normaal, want voor een festival is het dan op een gegeven moment prachtig dat die mannen elke keer komen. Hield dat echt van hun? Hier steekt het idee dat zij op een gegeven moment wat een bom met een veenhoop hier, of wie bleurde veenhoop in een van de Saffolder? Nee, festivals. Dat is echt. Als we nou vorige week de Formule 1 nog even achterop rondkomen, maar eventjes, dan juist hoe Nederland die fabelachtig organiseren kan met grote evenementen en de feedback die het publiek jouwt om die race, dat is hartstikke uniek in de wereld geweest. Nou, daar hebben we alle recensies binnen de geweest en zo. De Veenhoop, maar tegelijk, de Veenhoop wie altijd een heel bijzonder festival. En normaal, want ik heb natuurlijk een close contact met Benny en met die jongens, die verheugden zich altijd op de Veenhoop. Dan zei ik wel eens, ja natuurlijk, de Veenhoop betaalt je met aardig wat geld en dergelijke en dit en dat. Ja, die man ben ik vrienden en zo, maar dat weet net. Benny vond, wat hij der... De adoratie, en vroeger toen normaal begon, wie het natuurlijk logisch, maar normaal had ik een behoorlijke retourperiode hand, dat de meesten zijn, maar op de Veenhoop wisten ze dat ze er altijd 3 of 4 auto's, de meesten in de tent hingen, altijd raak. En de meesten weer een gek bij normaal. Meestal ik oudere boeren die kwamen, ja, die zeiden nou de Veenhoop, we hebben dit en dat, maar het normaal optreden missen ze nooit. Dus de feedback van het publiek op de Veenhoop, jongen, normaal wie kolossaal. Wie echt, normaal haal ik altijd stunts uit en zo, maar ik weet nog wel dat Benny mij Sint-Jura lezen de hele tent op zo'n glijbaan ging en zo. Dan zei ik, Benny jongen, doe die lezen doet, want die biscuit, nee, dat valt er wat mee. Ja, ik kwam natuurlijk op leer te voeten waarom en zo, want de meesten trokken erom en die denken, hé. Maar normaal hier ik altijd wat. Wij ik de perikelen maken van normaal, maar Mickey Vroeling, de eerste manager, en toen Martin Jansen, dat was de plaatselijke slager. En de plaatselijke slager die kwam binnen en die wou u even vertellen hoe het allemaal moest en zoiets. Dus ik zei, Benny, hij zou wel eerlijk wezen financieel voor die, maar het is een mafkees. Nou, die heeft het ik net zo lang volhouden bij normaal. Maar Veenhoop en normaal is een heel huwelijk. Kwam ik bij dat Otto natuurlijk. Benny kwam altijd wel een oren jeder en dan ziet hij altijd met Otto en Benny vind ik dikke maten. En Benny vond Otto Bielsma ik leuk, omdat hij natuurlijk vrijgezelle boer uit Thailand. Dus, en dan stuurde hij een kaart afzender Otto. Ik sta met 1 been in de hemel, omringd door allerlei paaldanseressen en dergelijke. En dan stuurde hij mij een kaart aan Bouke Algera Sneek. En dan kreeg ik, maar hij stuurde ik een kaart om Benny Joling en zo. Dus Benny die belde mij ik wel eens op. Hij zei, hoe is het met Otto en zo. En toen Otto kwam te overlijden, weer had ik een schok voor Benny. Maar nogmaals, de Veenhoop hier 3 streepjes voor bij normaal, omdat het echt maar dat oren optreden in Tollebeek of zo Tolbeek, wie dat gewoon de favoriete shows van normaal. Verdeelt zich eigenlijk tot het einde. Ja, ze ben intussen echt weer ondergang trouwens. Ja. Maar toen, op een gegeven moment de periode met Benny natuurlijk seizoens net goed gier. Maar toen had ze nog op normaal staan. Of op Veenhoop staan. Ja. Maar dat zei iets oerbon. Dat zei iets met de sterke band die er weer tussen de Veenhoop en de groep normaal. Ja. Toch even, Percy Sledge.
Maar dat soort man dan gewoon on tour en dan denk ik ga nog een datum vrij. Leven ze op dat festival Del Zerto net? Ja, dat komt wel. Ik hier wel een stuk of 16, maar en toen wie het zat dat Otto, dat zou waarschijnlijk ook met de vrouw te maken zien hebben. When a man loves a woman. Dus die Otto wie een metalman, een rocker, hoe ruiger, hoe beter. Maar Otto hoorde wel van de Dubliners. Die raakten een snaar bij hem. En die hoorde ik van Percy Sledge. When a man loves a woman, die zachte dingen en zo. En dat Otto ervoor wie, dan gebeurde dat vaak wel. Die moeten we maar op een veenhoop hebben. En dan kan je zitten, ja. Het paste mij wel aardig dat we hem daar kwijt konden. Maar in de normale festivals heeft een programma meesken en die zeggen ja, god, dat we net en zo. Maar op een veenhoop koest de meesken ik wat beïnvloeden. Dus Otto en ik hebben dat wel zijn van nou, dit is uniek op de wereld. Het was een groot succes, alleen er waren wat te weinig meesken willen. Kwam net zo vol op oor. Nee, dus net de aantallen die eigenlijk bij zo'n sterjeerden zijn. Nee. Want het kost ik naar nodige centen, denk ik. Ja, alhoewel het wie dan vaak op magnetron en zo, dus dat matste wel allemaal wel wat. Het was net een kwestie van tienduizenden euro's. Dat net maar het was wel grappig. En dat wie maar Boney M. wie dat zei. En dat wie maar Kid Creole hebben er wel hand. En dat soort dingen. Ja, het koe altijd wel Joe Cocker hebben dat gebracht. Boah, je van een echt grote naam. Joe Cocker. Ja, met de bus uit België en zo. Even omgedraaid. Maar toen bij zo'n Percy Sledge en ik ben Joe Cocker. En misschien net bij die man persoonlijk. Ik weet net dat hij daar dan ook beginnen. Maar was bij zijn management dan nog wel echt uitlezen van jongens, je naar een heel bijzonder festival wil je hem überhaupt bekomen. Want voor hetzelfde al, zo'n Percy Sledge wordt mijn bier bekoelen. Dat is wel een risico. Ja, nou, moesten die mensen nog goed zoeken? Zo'n agency? Nee, dat niet. We moeten wel eerlijk wezen dat de status van Percy Sledge net vergelijkbaar is met de status van Cocker. Nee. Maar die is die het rek? Ja, hoe groter de artiesten, dan moest altijd wel heel goed de briefing gaan van kijk, dat en dat is het. Dan hebben ze met zulke groepen als Cocker, ik wel, dat ze zitten, nou, ze zijn een mensje te jong, ze spelen in Hamburg op Stein en ze spelen op de thesis in Brussel. En dan komt er zo'n plakje en dan denken ze, nou ja, vooruit, we pakken dat maar mee, want we hebben de kosten en dit en dat, dus en zo, dat speelt er wel mee. Maar als het de hele prestigieuze dingen is, Meatloaf destijds, dan moest het wel goed vertellen wat het allemaal is en zo. En er zijn natuurlijk ik wel grote groepen die het aanbod aanwezen hebben, omdat ze ik moet daar net zo wat vertellen wil, wist ik wel hoe het in elkaar zit, dat ze gewoon dat festival net prestigieus genoeg vonden. Nou ja, daarom. En dat mag toen wel uitlezen natuurlijk. Dat heeft dus ik wel eens zo. Het is net zo dat voor elk festival alles maar te keep is en zo. Als de groten der aarde heeft, die ben wel heel erg selectief, dan heeft hele oren criteria. Maar het is voor een groot deel van de buitenlandse acts is natuurlijk het yield wel belangrijk. Door kerst ik een act judder kepi. Als nou een dikkie voetstok is, dan festival is dat, hè? Een leuk festival is dat, En die hebben natuurlijk wel eens, dat ze zeggen, nou goed, we willen die echt graag hebben. En dan betalen we wel maar wat meer. Ja. Wat hartstikke logisch is. Ja, goed voor de namen, goed voor de affiche, om het samen zo te drukken. Het mooiste wat ik op de Veenhoop eigenlijk beleefd, ik ken daar Willem wel 2 boeken hoe de Veenhoop, zoveel heb ik daar net beleefd. Maar wat wel heel leuk weer, we kregen Dr. Hoek. Dr. Hoek. Sylvia's mother. En die Dr. Hoek, ik ken zijn naam niet meer, maar het was een tiran voor zijn band. Wat een verschrikkelijk iemand. Een nare man, hoor. Och, die band die sidderde voor hem. Maar Dr. Hoek, die waarschijnlijk in Amsterdam een jutezak vol met echt een goede hash kocht. En die is een grote pijp. En dat begon mee in zijn oorlogdrijven. Hij zit in Jelle in zijn kleedkamer. En ze interesseerde in mee kwamen die pijp weer vol stoppen. En hij blaasde rookwolken. Nou, op de Veenhoop, ik denk dat daar 1000 mensen werden. Ik denk dat 800 mensen ongeveer stoot raken van die pijp. De hele Veenhoop. Het wie gewoon, de kleedkamer doorging hier. Met die Hoek zit het te blazen en te stomen en dergelijke.
werkelijk weer. En dan moesten ze soundchecken, dus kon hij zijn band verrot. Ik denk, als dit allemaal goed komt, Jon, maar goed, het kwam goed. Sylvia's moeder, die klonk. Het was een unieke ervaring trouwens. Maar wel een unieke achtbaan in het Veenhoop. Want dit is echt zo'n verhaal. Ik denk dat ze dat vaker mee maken. Artiesten die daar de bocht een beetje uitzetten en denken dat dit is feest. Ja, weer met status quo hielden we natuurlijk het hele gedoe van het is veengrond. En dat is wel zo. De laatste 15 jaar geleden heeft Johan Koster natuurlijk ik bij als productieman. Johan is een van de beste van Nederland. Ja, die hoeft niks te vertellen. Dus daar komt ik met veel verrassingen te staan. Maar vroeger wie dat wat makkelijker. Die hier nooit in tocht van ja, het podium. Grut en mooi en stabiel en dergelijke. Maar dat zit op een veengrond. Whatever you want. Whatever you need. En wij hier houden een keer. En ik denk, oh god, de hele boel stort in elkaar. Want het podium ging wel een hele meter op en del en zoiets. Maar het alles. Dus lieve heer, heeft u altijd geholpen naar mij, want het is allemaal goed komen. Status quo. Maar dat wie wat. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you... Maar gewoon volk, maar groegvolk. Even 4 dagen lang. Wat een feest altijd. Ja. Ongelooflijk, wat dat toch een jaar is. Hè? Ja, daarom. Hier nou, ik altijd security. Vroeger begonnen met security zijn we. Ja, we moeten beveiligers hebben met grote kerels en dergelijke. En ze moeten wat in de bouten hebben en dergelijke. Dat wie ik toen al net voor. Ik ben het geweld, want dan kerst je altijd maar een goed gesprek en duidelijkheid aan de meesten. Kerst een hele hoop berikken. En dat bleek in de letter in de praktijk. Dat kerst wel grote jongens hebben. Provoceert dat te volle? Ja, dat werkt niet. Maar als duidelijkheid is en zo. Dus we hebben die security, ik langzamerhand, daar wel echt goed opbouwt. En zo. Van nachtclub, uitsmijters van vroeger tot aan meesten die echt begrepen hoe het in elkaar zit. Ja. En over het algemeen, wie dat een goed mens, maar dat kerst ik net. 20 lui in een 3-delig kostuum die dan zitten van dit en dat. Dus dan willen de kerstculturen wel. Dat werkt helemaal niet. Nee, er mag er tussen niet zitten dus. En dan moest er wel wat metaalbewerkers en wat roegvolk. En zo weet ik het allemaal van ongeschonden gedrag te wezen. Dus maar ze spreken de taal van het volk over het algemeen en dat heel erg goed ging. En de samenwerking die we met de politie in werk super. Super altijd. Grutfeest, bier, ja. Muziek. Het bier komt aan al, dan maken we nog een paar op heli. In de kar vol daar. En de oerlijst dan? Nou, dat valt wel mee. Als jij de buurt in dragen op stap gaan en dan wordt het soms gouden slaanderij en dan ga je een noodslaanderij hier mee maken. Dus je altijd gewoon een feest. Gaat wat terug. En wat er dan wel lijst van het? Ja, is maar een week op vakantie. Ja, die 4 dagen maakt dat uit. Ja, is maar weg. We zijn het hele jaar hiervoor aan het sparen en dan gaan we hierheen. Tegenwoordig is het Veenhoop een beetje hetzelfde bleun is in dat opzicht. Het is natuurlijk een meerdaags festival op een gegeven moment worden, maar meerdere en heel breed. Wat breder dan in het begin, denk ik, of net? Ja. Nee, maar het is ook een Frieske dij, dat soort dingen. Ja. Nee, maar het is de laatste 10, 15 jaar behoorlijk verloren is. En dat komt daar stond op een gegeven moment het comité, dus er sneuvelden er natuurlijk een aantal oudere mensen. Otto is natuurlijk ook weer flink wat jaren fut en zo. En toen kreeg, want dat hier is natuurlijk wel, maar het oude en Otto hier en natuurlijk een allermachtigste stem in het kapitel. En Otto en ik weer een maatjes, maar ja, ik wie wel voor verhoring. We hier ik een tent van de firma Steengehuut uit Emmen, een hele beste, lieve man en zo, een degelijk bedrijf. Ik zei, Otto, die tent komt straks in het Drentse Tentenmuseum te staan. En daar komt er een bordje bij. Deze tent heeft mij in de Veenhoop opgeleverd €280.000. Bij wie spreken. En dan wie altijd lelijk en dit en dat en zo, dat ben het. Nee, maar ik zei, we moeten eens wat oors, man. We moeten eens een horen tentendel zetten. Maar Otto hoorde dat altijd zin. Die wie daar helemaal, die wie allemaal, het heeft vaak met mensen die andere ideeën hebben en zo. Dus toen Otto er net mee vier en Johan, Johan, de wist dat Johan een grote vriend van mij, maar die heeft hartstikke goede ideeën. En ik ben wel iemand die voor u denkt,
als mijn auto en al die mensen in de siers en die had dat en dat idee, dan ging ik wel brullen over die tinten. Hij zei, de mensen komen hier net voor een tinten. Nee, maar dan moesten ze wat oors aan staan. Dus het vindt natuurlijk een heel apart feest, een hele aparte situatie. Maar toen het autodremmen weer en Johan, toen ging de hervorming in de sneltreinvaart. Toen kwam Bert, die werd voorzitter en staan, er kwamen oren meesken erin en toen ging het gewoon. Op een gegeven moment heb ik zei jongens, ik ken het mijn hele leven dit festival, dus toen heb ik het rustig oordroeg en ik kon Johannes zijn. En toen is het, waar we mij ging in de vaart te volkeren, omdat toen er totaal geen belemmering meer weer om de zaken zo wat moderner op te pakken. Ja, welkom alweer bij de 5e podcast van Festivette. En het is een podcast op locatie, want ik, Lenny Bronswil, ben op de Veenhoop, want ik heb het hoor, dit weekend is de Veenhoop. En we stellen even na een vartbroken van het festival met Johan Koster, boeker van het festival. Had ik even van die dingen die je nooit wist had. Wat is de Veenhoop? Ja, de Veenhoop is een heel sympathiek festival. Misschien met een ruw randje. En het is eerst een traditie. Elke eerste weekend van de bouwvak komt eerst alles uit de regio. Wat werkende klasse is, boerenstand. Dat komt je oer de dik in zetten. En dat komt je 4 dagen feest vieren. En ondertussen... het is wel correct wat meer. Het is een dorpsfeest, denk ik. Ja, het is eerst bestaat het festival nog 64 jaar, wat wel bijzonder is. Daar kan ik voor te concluderen, 64 jaar lien wie er nog net in popmuziek. Dus dat festival is eerst inderdaad op een organische manier verloren van, Tedman de Vries, zeg maar, via een dorpsfeest, nee, gewoon alles wat het nou is. Een festival werd gewoon 4.500 mensen per dag komen. Friese jong, de matinee werden wat uitbreid. Die matinee wie ik altijd gratis. Ik zei, je bent gestoord. Wie doet nou zo'n grote matinee gratis? De mensen gaan erin, ze soepen zich helemaal lam. En jongens, heeft er problemen mee. Want de meesten die zeggen, nou, we hebben nou eens portie beland, we gaan de jongens niet meer in. Dus dan moest ik een... Zit hij zelf in de voort als het ware? Ja, dan zit hij zelf in de voort willen. Ja. Maar dus, en dat is wel, en ik ben ervan overtuigd dat het nog heel lang draaien hier te Veenhoop. Het is toch wel een begrip. De meesten komen er graag en dergelijke. Maar er ben wel ik wat meer regels komen. Maar dat is ook een goede zaak. En dat comité is nou, er zitten een hoop jonge meisjes in. En ik ben wat dat betreft, ik altijd wel iemand die, ja, ik ben daarvoor. Democratie, moderne, iedereen heeft zijn ideeën. Maar als je, de cultuur bloedt hetzelfde. Het bloedt een retrofestival. En het is gebaseerd op metal, op nam en op dit en dat. Er moest geen hip-hop, er moest geen net de volle... techno en dat soort zaken. Ze hebben wel een tent, je hebt het techno draaien. En jazz of zo? Nee, dat is allemaal net onbesteed. We zullen erom beginnen. De laatste keer kom ik er wel eens en dan zocht hij al zitten in die cabin. Dat is volgens mij een fles whisky van die Noors. En toen zocht hij mij alles, of net? Ja. Is het nog steeds wel die festival, of niet? Ja. Ja, ik ben blij dat ik het op een gegeven moment loslaten heb. Want anders dan... Was al zei, had het wat uitbesteed, maar toen wist er nog altijd. En toen wist nog steeds wat er dwaande, wat er geerde is. Vroeger was ik daar 4 dagen en dan verheugde ik me alle machtig dat het festival weer begon. En dan halverwege dan zei ik ze elke keer, ja, de godvergeen me elke keer na 2 dagen. En zo. Dan hiek me nog dat ik er weer van. Het was een lange ruk. Het was leed, het was alles. Dingen wat God verboden hier zat. Ja, ik weet net als de dokter de monnik ziet en zei, ik bedoel, je zo mikken, maar en gekke dingen en alles, dat jij er allemaal bij wist. Hoor. Maar op een gegeven moment, dan was het anders. Dan ben ik en een normaal festival, daar kerst wel, Jan Smeets is ik nog steeds op zien, de cultuur en dergelijke, maar dat festival, toen Mojo het oernam, Mojo had dat heel goed, die en Leon Ramakers, dat is een topgozer, en die heeft Jan Smeets altijd die Sivaardelid, nou nog steeds, maar de begrijpsvol dat die festival zou groot worden, kerst dat allemaal net met handelen. Nee, maar inderdaad, bij Smeets, Pinkpop, krijg je bij toen krijg je een erezetel, krijg je een mooi plakje, backstage, best welkom. We drinken er een glasje whisky op, maar loslid dus. En dat kist u dus, want dat liet het mij wel dreig. Ja. Nee, maar dat ken ik omdat ik natuurlijk, Willem, ik weer een hele hoop oordingen aan de kop heb. Zoals ze zeggen, soms wist er wel, wat denk je wat ik
wat ik gereisd heb in mijn leven. In vliegtuigen en hotels en dergelijke. Daar heb ik nou vol een situatie. Mijn vrouw die scheldt dan wel van. Ik ga net graag op vakantie. Dan is het weer op het vlieg. Dan is het weer dit. En nou met de hele moderne bewegingen. Met internet en alles. Godzijdank. Met Zoom kan ze alles dan was. Maar vroeger moesten wij natuurlijk de hele wereld doorreizen. Ik om die rare agents in Amerika aan hand te jagen. Dus ik ben even in de buurt. Ik denk, ik wil die even zien. Maar daar werkte dat spel ik. Ja. En als het ouder was, maar ik zou er, als ze jood zijn, van nou, dan moesten we alles stoppen. Dat zou net best wezen. Nee, Dwaan. Nee. En bij de Veenhoop is gewoon eregast, toch? Ja, daarom. De Veenhoop gaat me altijd onthard en zo. En ik heb met Johan natuurlijk wel een hele hoop contact. Maar Johan is een man van het Friese Veld en zo. Dat is de krekste type als het ook best. Ja, die begreep dat ik volkomen. Maar het grappige op de Veenhoop, Otto hier in het begin een hekel aan Johan. Hij zei, die man met dat petje. Ik zei, best eens een keer ophouden, man. Die man met het petje, dat is een vriend van me. Dat is een geweldige jongen. Maar dat kwam omdat, met de kast, die kwam op de Veenhoop. En wij hier toch een stuk heibel. Apple Otto, ik een van de bestuursleden, en die pluisde alle kranten uit en zo. En dan, nou zie je wat verkeerd zijn door het festival. En toen het festival was zijn, nou die eigenwijze siep en dergelijke. En een schandaal kwam er rond te pas. Klaas de Jonger bij. En Johan stelde zich natuurlijk als productiemanager toch wel zakelijk op. Wist van Johan, wie toen ik wel wat parmantig. Maar ik bedoel, ik kon het was erheen zijn. Ik ging met Johan gelijk van een klik. En dan zei ik, maar luister even gewoon. Dan boekenmandje. Ja, boekenmandje. Van dit en dat. De Kast en het Veenhoopfestival binnen weer oortes en toortes. Joet smokten de twee partijen de vredespiep op een passenconferentie. Festivalbaas Eppe Otter beschuldigde de Kast van arrogantie. Ze winnen na het optreden van dit hier op het festival net meer welkom. Nevens de band en de organisatie is het hele verhaal volslijn uit de hand en is het eindelijk de schuld van de parsen. Ik krijg wel het gevoel dat jullie ouder dat het escaleert hier. Dat hier van je mooi was. Dat is zo'n gevoel heb ik. Maar neem je woorden daar mooi waarom? Dat wil ik niet zeggen. En daar staan bieren daarin. En wij zijn dus ergens, ja, de Kast is ons ontgroeid, kan ik zeggen. Zo, het is al een rode vroeger, maar dat komt dat zij dus groter willen binnen. Otter neemt niet waarom van wat er zijn had, maar je houdt de schuld van een reboelje onder passen. En om het alle jaar weer een goede baan te leren, weer van een beetje een echte passenconferentie. Dat hebben we hier nou duidelijk maken van een organisatie. En dat we hier graag komen te spelen. En daar ben we uitgegaan. Heel snel eigenlijk, binnen 2 minuten weer dat zo'n beetje wel bekeken. Iedereen had zijn zegje dwang kent. We hadden net lekker ziet. En toen kwamen we erachter dat het vooral een opgeklapt verhaal van de pers weer. Dus maar Otto het jaren, die man met het petje, die mukt net. En zei dat ik zei. Hij is toch verkeerd met zijn zuster of zo, of dit of dat of zo. En later, al lang voor zijn deel, Otto, wie wel een realist, hij zei: Ik moet er toch op waarom komen. Hij zei, ik ga altijd gelijk, Otto. Ik zei, dat ben vakmeester en die moest in een waarde litten. En als hij dan in rond zit, dan pakt hij een beetje een eerbel beet en dat hier toen nog en een praaster. Maar Johan is nou maar die meesken, Bert Pretley en zo en Jan en runt hij dat heel goed. Die spreekt ik de taal, want als ik daar een opvolger in zette en die zo wat. Ja, die zo wat de cultureel wijze uit Lauwert of zo. Met daar ren ik allerlei vakmeesken rond. Ja, dan moest iemand opzetten die dingen begreep. Maar die ik af en toe op de tafel slaan kan. En ze zeggen, jongens, Sasa toch wel dat. De Veenhoop bloedt de Veenhoop. Ja, en Joving en de voetbalbiedel is begonnen, hè. Die zijn toen ze mij bouwen, je moet dus op dat we hebben een motorfeestje. Ja, ik zei, jullie kunnen motorrijden, maar festival, dat wordt niks. Toen kwam op een gegeven moment Ronnie Degen, wat nou natuurlijk de frontman is van het Zwarte Cross.
ik zeg hem juist trouwens op internet. Ik denk, nou die kilootjes van vroeger en zo. Want dat wie natuurlijk ook door de brievenbus ongeveer. En Ronnie Degen is ook gesetteld. Die kwam als manager. En toen zei Bouke, we stellen je even onze manager voor. De door van het productiekantoor weer hier zetten. En ze pakten die Ronnie Degen beet en smieten hem gewoon het kantoor binnen. Gijs en Hendrik Jan Lovink en Bukkers hier erbij. En zo al die gasten, weet je wel. Dus, dat is ik allemaal op de Veenhoop ontstaan. Dat wien je van hun eerste optredens. Ja, met de Zwarte Cross. 150, het 200.000 man. Die Bukkers die wie heel erg goed. Maar de groep wie natuurlijk muzikaal helemaal apennoten, man. Maar vol leuke jongens. En dat ze nou toch gewoon... zonder mojo-achtige invloeden of dit of dat zo'n groot festival wel zetten, dat is wel heel erg knap. Indrukwekkend. 150, 200.000 man. Ja, indrukwekkend. Ja. Nou, en als ik het wat wol maar die lui, dan... Ik heb de Kilkenny's de hand en de Dubliners zitten spelen en zo. Dus, en als ik wat wol, dan bel ik zo op. Dan wil ik natuurlijk nooit waarom bellen. Dus dan heb ik het uiteindelijk bel ik Benny en geef me het nummer van Gijsers en zo en Ronnie. Dus dan krijg ik uiteindelijk de hotline te pakken. Dan vlok ik ze eerst uit. Hè, dit en dat. En dan krijg ik mijn zin. Want ik ken natuurlijk alles, vol artistiek. De Kilkenny speelt voor 10.000 mensen in die grote tenten. En die ging ondersteboven, wist je. Dus ik ken er geen bullshit. Maar dat is die relatie met die Jovi. Ik ben er wel trots op die jongens. Zwarte Cross, Veenhoop 2.0. Zullen we het samen doen? Ja. Dank u wel.